Een stroomdistributieruimte van 41.000 kilo waard waar je te moond te plak zet door een grote telescoopkraan naast het gemeentehuis van Den Wald. En dat wie een beste put. Die distributieruimte die plaatsen wij op de middenspanningsring die hier uiteindelijk gaat komen. En de hele verzwaring die we hier doen, dat is het project Nu-Lely. En dat is een tracé van ongeveer 80 kilometer. Dat loopt door de gemeente Dantemadiel en de gemeente Noord-East-Friesland. En dat is uiteindelijk de verzwaring van het middenspanningsnet. Door die verzwering komt er haast meer ruimte op het stroomnet en dat is heegnedig. Nou ja, dit is voor u natuurlijk heel belangrijk. Hè? We zitten midden in die energietransitie en wij jaren van Liander dat het net vol zit, dat vooral de zware bedrijven hier op dit moment net vestigen kunnen. Grote nijbouwplan die net bekend binnen bij Liander op dit moment, die kunnen echt geen teruggang vinden. Dus ja, je zit er met z'n allen op te wachten dat dit losgaat en dan kun je weer ontbouwen. Deze netverzwaring die gaat er uiteindelijk ook voor zorgen dat we die energietransitie ook echt kunnen doormaken met elkaar. Dus ja, daar hebben de inwoners van de gemeente Dantemadiel, maar ook van Noord-East-Friesland en ook de bedrijven, om maar even over te stappen op het Fries, die hebben daar profijt van. Medio 2024 maakt het tracé van 80 kilometer operationeel wezen, maar dat is net het enige wat Liander qua verzwering mij onder de gong is. Maar we moeten ook nog het laagspanningsnet verzwaren. En we moeten ook nog het onderstation, in dit geval bij Dokkum, moeten we ook nog verzwaren. Dus dit is onderdeel van een groter verzwaringsproject eigenlijk. De plaatsing van het distributiehok, maakt daarin een transformator en 2 middenspanningverdeelers, zorgt het ook nog voor meer fysieke verbinding in aan boord. Je kan haast makkelijk van het gemeentehuis binnen terug naar de Kruiswei en weer waarom. Het parkeren is daar altijd al wat lastig. Nou kun je hier misschien aan de achterkant en je bij het gemeentehuis parkeren. En dan kun je daar binnen terugrennen naar de Kruiswei daar. Dus ja, het had op meerdere terreinen had dit een positief effect.